Ik ben Bert Steeman, al 50 jaar lang. Wij op de Jouren, al 50 jaar lang. En ik zong bij Peel sinds kort weer. Nou, dat nog geen 50 jaar. Vertel eens, wat is Peel voor band? Hoe kist het een leek uitlezen wat voor band het is? Hard Alternative Groove is de term die wij erom doen. Dat is harde, stevige muziek. Met wat melancholische, manische zang eroverheen. Ik denk dat dat wel een goede omschrijving is. Het is een naam uit de jaren 90. Ja, Vertel dat verhaal eens. ja, Peel. In die tijd, dat we, nou moet ik net leren, ik denk, ja, 94. Ik hier een vriendinnetje in Drachten. En die hier een vriendin en die hier een vriend. En die zocht nog een zanger. En die bellen mij op een jouwer bij mijn ouders thuis. Zag ik ook dat dan, gewoon een verste telefoon Willem. En hey, jij zingt toch? Mijn vriend zoekt nog een zanger. Nou ja, ik daarheen, weer mijn versen te roeg. Want ik kom wat uit de weef en uit de popmuziek. En dikke stevige meuk. Ik denk, ik weet het net. Maar op de een of andere manier toch de klik vond mijn signaal. En dat weer 1994. En toen ben we tot 2002 losgegaan eigenlijk. Overal wel spelen. Een mooie plaat uitbracht. En ja, een soort avonturen beleefd. Zoals dat dan gaat in een busje. Terug den landen. Dus fantastisch mooi tijd. En het borrelde in Drachten. Ja, dat wie inderdaad Drachten, de Manchester van Noord-Nederland. Dat wie in die tijd een heel soort in Drachten. Iduna wie kreeg verhuizen natuurlijk naar de nieuwe locatie. Dus de koe, ik denk ik wat meer. Maar ja, het creatieve stukje in Drachten, ja, er wie een heel soort. Maar ja, Claire, ik zie mij één voet nog op een jouwer. Ik ben toen wel naar Drachten gegaan te wennen. Maar ja, er wie een heel soort bandjes. Dat leefde, absoluut. En je hebt een fantastische start bij de band. Hoe is dat zelf ervaren? Ik bedoel, binnen de periode de kleine prijs won. Ja. Platenlabel. Je hebt hier de vater wel in. Of liep het dat noodzaag? En wie het toen... Oh, dat vind ik een goede vraag. Misschien likken het toen zo. Kleine prijs, grote prijs van Nederland, winnen we treden. Dus er gebeurde inderdaad een heleboel. Dat platenlabel weer alweer ietsje letter. Ik wil wat dingen vergeten hier in mijn Chino-syndroom. Maar wij winnen in ieder geval een heel soort voor te spelen inderdaad. En wij winnen, ik overal wel welkom. Wij winnen in die tijd, ja, dan is het jonge hippe bandje natuurlijk. Ja, en dan gebeurt er gewoon een heleboel. Ja, en misschien is dat achterouders denk van, oh ja, dit hebben we die en dat hebben we die. En toen weer toch een beetje lang leven de lol. Tenminste, zo heb ik het ervaren. En dat is een goede herinnering om te hebben. Maar net sabot het gevoel van ik zit in een gehyped bandje of zo, no? Nee, helemaal net. Oh nee, zeker net. Nee, het wie heel erg oude jongens krentenbrood. Het wie echt gezellig, machinaal muziekmaatje. En nee, dat leeft dan meer bij de buitenwereld. Want ik weet nog wel dat sommige mensen ik helemaal niks voelen, wist je wel? Dat krijg dan ik. Juist omdat dat wat hyped werd. En dan wist zelf wel, bandjes die hyped werden, de ene helft vindt het fantastisch. En dan is natuurlijk altijd de cynische muzikant. We kennen ze al hier, binnen misschien zelf ik wel, dat weet ik net. Van nou, dat is niks, want iedereen vindt het mooi. Maar dat heb ik zelf nooit zo ervaren. Maar er winnen wel eens wat scheve gezichten. Dus het klopt wel, het klopt wel. Uit die periode, wat weer een hechtpunt? Wie zit daar een optreden bij? Of misschien wel het contract of een plaatopname? Nou, dat contract en de plaat, ja, dat wie op papier zo van het hechtepunt. Maar daarna had het ik eigenlijk net heel lang met deuren. Dus in die tijd hebben we altijd alles zelf in. En toen kregen we een boeker. En toen kregen we een platencontract. Nou, en toen hebben we misschien nog een IS spelen, of misschien twee. Toen, ja, dan list het los op de een of andere manier. Oh, we zijn nou jaren. En dan moest weer een stapmaatje. En ik denk achterouw, dat is altijd makkelijk, dat wij toen een beetje hier van oké, nou kunnen wij het zelf een beetje loslitten. En dat het dus net echt goed dien. Maar als ik aan hechtepunt denk, ja, dan kom ik weer op de cowboy en indianen verhaal. We zijn nou weer sinds een iris wat weer bij elkaar. Nou, dan moest de camera maar inletten bij de eerste 3 repetities. We komen net van die tafel af en het is alleen nog maar, weet je dit nog, weet je dat nog. Welk verhaal toen vaak waarom?
Onze chauffeur Feijen is er net meer. Die ging nachts altijd wel fut. En wij dachten altijd, die gaat culturele hechtepunten besjen in een stad. Nou, hij heeft hele orenplan, maar daar kwamen we pas volle letter achter. En dat dachten we, oh, maar wat, hij... Oh, Feijen. Maar Claire, vul zelf maar in. Die komt vaak weer waarom. Een optreden in een coffeeshop waarvan Sjors dacht van, oh, een trekje van die joint, dat me prima kennen. En daar ziet waarschijnlijk wat oorzien. En dat wie het meest een bijzondere optreden ooit, want hij wist niks meer. En dan denk je van, oh, dat bedoelt waarschijnlijk een heel soort net. Nee, hij wist niks meer. Dus daar hebben we heel lang oelaken, achteruit natuurlijk. Ja, zulke dingen. Ja, dat busken, in dat busken. Kratje bier maar, net professioneel, hè? Dat is ik zei iets. Ik heb ooit eens ergens west op een lezing en dan hier dat wie ik iets van Friesland Pop en dat ging over professionaliteit, die professioneel opstellen. En die hier zit wie een vrouw bij en die week linkt aan Waterrock en die zei altijd van ja wij irriteren dus altijd zo aan de Friese bands, mocht dat in de Friese band op Waterrock speel je, wij net. En zij irriteren zich er altijd aan, zei op die lezing van ja, die stappen blind uit die beurs en gezellig. En terwijl ik je zei, ja, ik snap dat wel, wist wel. De best net bezig met professioneel werken. Het klimaat is nou ik heel oors, hè, mijn popopleidingen. Iedereen weet nou hoe moest professioneel wezen. Wij konden muziek maken en dat konden we hartstikke best. En wij konden gezellig met elkaar op paard. En dan gongst en dan zeerst het wel. En nogmaals, 100 mooie avonturen. Het heel oors kent, maar het pakt net in dus meer natuurlijk. En we bij elkaar. Ja. Wat weer de oorlieding? Het zien hier 8501 Indie. Er zijn wat bands uit de regio ja, wij gaan weer spelen voor dat event. En Sjors en ik zitten bij de stichting Erik sinds kort ik. En dat gaan wij ook doen. Even een jaloerke met Peel even spelen. En dat bevoel goed. En toen zeiden we van, hey, we zijn we zien, al gaan we dit even misschien een periode doen of een show wel even. We gaan gewoon even zien wat er gebeurt. En wat nieuwe nummers opnemen. En toen konden we vrij snel in het bolwerk spelen bij een feest. Dan klopt die zo, dan klopt die zo. En ach, dan is het wel weer leuk, wist je wel. Dus dat is heel bijzonder, want het is toch wel weer... nou, ik denk dat we echt stop binnen het, volgens mij 2002 in mijn beleving. En nou komt ze bij elkaar, met dezelfde lol. En heel soms ik wel dezelfde irritaties. Dat is dan ik wel heel grappig. Oh ja, dat is ik zo. Dat wie ik al weer prima, helemaal goed. Hoe denk dat de muziek, dat weer heel lang dacht ik, dat is typisch jaren 90 geweest. Ja. Maar hoe lang dat nou voor een gevoel Ja, dus? prima. Het kind dus gewoon nog Ja, steeds? Of het kind weg? Of wat zo? Of? Ja, stevige gitaren, maar een stukje melancholische zang. Ik denk dat dat wel van alle tiert is. Maar ja, sowieso, alles komt een keer weer waarom. En nou, we krijgt hoe de Deftones. Die ben nou mijn tiende plaat heeft uitgebracht. Die ben nog nooit zo populair geweest als nou. Die zit op hun absolute piek van hun fame. Dus ja, dat ken nog steeds. Die muziekstroming. En daar sluiten wij wel op oren. Dus ja, ik denk dat u zijn muziek nou nog zeker wel kent. Pale Forever. Nou, in ieder geval een peer hier, Willem. Ik ben Sjors van der Heijden, gitarist van Peel. Woon al jaren in Jouden. En ja, dat was het eigenlijk. Wat is dat voor band? Pale? Is dat de Zuidlegende nog leek? Ja, het is gewoon een heavy rock bandje met een alternatieve inslag. En ja, geen schreeuwerige zang, maar wel stevige muziek. Hoe je dat ontstaan? Ik bedoel, ik ben een beetje van Bert, dat hij er wat in kan waaien. Ja, Waar kwam nou bij het muzikaal idee om er een gitaarband van te maken? Oh, nou ja, zijn drummer, die speelde vroeger in Spaghetti. En Spaghetti is een band in Drachten vroeger, wat al redelijk populair werd. En dat houdt op een gegeven moment op te besteden.
En ik speel gitaar. En ik denk van, ja, ik wil gewoon een band beginnen. Dus ik ga Erik op de kade in Drachten aanhouden van ik begin een band. We willen alleen nog even een bassist en een zanger hebben. Nou, die bassist die sammofoon, die Ronke. En nou ja, ik krijg wat Bert zei. We hebben en elkaar via vriendinnen hebben Bert binnenhengel. En dat die de eerste 2 keer rond het helemaal mis, omdat ik doe nog iets op slot en wij winnen keihard het oefenen. En hij stond op de door te schreeuwen, kamer net in. Nou, dat tred ik weer toch raak en toen voelde het kwartje. En sindsdien biedt gewoon echt elke keer weer een stap vooruit. En soms lietse stappen, soms hele grote stappen. Maar we hebben altijd wel een stap vooruit dienen. En dat is, ja, dat wie ik de motivatie, omdat het altijd wel goed ging. En de optredens gingen ik vrij rap. Misschien de finale van de Kleine Prijs van Sneek vrij vlot. Daar trok ik in de finale van de Grote Prijs. Wij betreden werden. En dat wie ja, een memorabele avond weer dat. Met wat touringcars, fans, Friesland naar Amsterdam. Ja, dat was grandioos. Ja, en vanuit toen ja, ging het eigenlijk nog volle hudder. Want toen kwamen we toen een beetje in de picture natuurlijk. En we ontmoetten een kleursman, Frank Rijgersberg. Die is best heel belangrijk voor ons geweest. Want die had op een gegeven moment vanaf toen ik alle opnames die, want die in een eigen studio. Nou, op een gegeven moment hebben we besloten om eens een keer goede opnames te doen. Een week lang in de studio zitten. Hebben we een paar weken in het oude mix geweest. En dat is opgestuurd naar Suburban Records. En dat wie direct raak. En die plaat is uitgebracht. En we hebben nog misschien een jaar daarmee bezig geweest. En toen weer ik, nou, iedereen verhuizen wat die drachten bij. Dat weet ik. Ik ging naar Grains, Bert ging naar Verandering Jouren. En Erik, de bassist, die ging naar Assen. En het wie net meer echt goed bij me te krijgen. Maar de motivatie wie ik net zo meer. Want ik ging net zo lekker bij Suburban. Want die beloofde van alles, maar er gebeurde niks. Nee, bekende verhaal. Wie de vloek of een zegen? Suburban? Nee, dat is wel een zegenwest, altijd. Suburban heeft wel een naam in. Het zit bij Century Media. Hè? Dus dat betekent dat die plaat, die is gewoon over de hele wereld uitgebracht. Ik kreeg op een gegeven moment van vrienden die op vakantie weer in Noorwegen. En ik foto dat we daar in de platenzaak mijn eigen boertje Peel. Ja, dat is kippenvel als een foto testbeeld krijgt. En ja, dat helpt alleen nog maar natuurlijk voor de band. Maar we hadden niks aan overhouden. Nee. Maar ook die een beetje als een nachtkerst gaan we te zuur. Eigenlijk wel, ja. En dat ik een beetje, omdat ja, we verhuisden al, ja. En het echt met goed plannen. Nee, maar ik denk een band met ambitie, die zei ten koste van alles, whatever. Ja, maar de ambitie wie een beetje vet, omdat bij Suburban ik wat stroef ging. En uw boeker wie ik net heel, dat skate ik net op. En, ja. En we mochten zelf geen optredens regelen, maar die boeker die willen de vrijheid hebben. Nou ja, dan zit me te wachten, terwijl we zelf eigenlijk wel, want wij hebben in die tijd dat het zelf wel dienen, hebben we ongeveer maar bij de 300 optredens dienen. Nou, dat is absurd prettig voor een beginnende band. En dat wie ik de reden waarom wij naar Suburban, want ze hebben dus nijvregen bij verschillende boekers van KMPL. Ja, heel veel. Dus dat wie wel de doorslaggevende reden dat wij bij Suburban kwamen. En ja, het is, maar goed, het is wie en ik ongeleide projectiel, dat wie het doe ik. Als we met drank weer, dan weet het wel oké. Frozenland Festival. Ja, geweldig. Dat is een mooi fest. Ja, we hebben echt met Fries Jeugdorkest, dat die vond ik echt te gek, vond ik met mijn orkest spelen. Ik dacht even in het begin van, jezus, met mijn 44 man spelen. Maar de speler sta ik bij me in als de dirigent. En ja, eigenlijk mocht hij voor mij altijd wel voor het podium staan. Maar dat is gewoon weer een hele mooie ervaring. En Frozenland, dat wie natuurlijk ja, een te gek festival. Want die trekt de eerste Pale Lowlands hier staan. En dit wie krijgt ze iets. Maar dan in Friesland. En daar stond ik best coole bands. Hè? Masters of Reality, Run DMC. En al wat. Er stond echt best wel hele goede bands stonden te spelen. En wij. Maar het Fries Jeugdorkest, dat is dat is fantastisch. Ja. Bert Hitterkel, het busken, het rijden, het oude hoeren. Ja, dat is het natuurlijk ook. Ik heb dan boeken schreeuwen. En dat is ook natuurlijk wat je dat gebeurt. De eerste keer dat weer repeteren. Die gewoon alleen dat soort verhalen, die kwamen alleen maar voorbij. Dat werd eigenlijk het smot repeteerd, maar ik ken weer die verhalen
Maar op Rakel, ja, erg leuke tijd. Ga je hem langs zit je met hem stijl? Nee, dat komt vanzelf. We hebben echt nooit echt mij toch doen stijl van met het zaterdag. Nee. Want daar ben ik zelf namelijk heel slecht in, want ik ken dat dingen naspelen. Ik heb er echt zo autonoom als mijn kind. Ik heb een jellieke gitaarles gewoon en that's it. Maar toch is het heel lang ziek in bijvoorbeeld een gitaarsound, hè? Ja, maar dat is altijd een eeuwige zoektocht. Ik bedoel, Ben je er intussen achter? nee. Ik speel al meer dan 30 jaar speel ik gitaar en dat is altijd, het kan altijd mooier. En Had dat een betekent, voorbeeld niet, hoor. ik bedoel, het meeste die werk denk van wow, hoe ik het rust. Ja, vroeger, ik ben opgegroeid met Pink Floyd, dus Dave Gilmour, dat is bij mij, dat vind ik echt de allerbeste gitarist ever. Want die man die met zijn melodiekeuze is zo uniek en logisch. Ik kerst gewoon de volgende nooit jaren. En dat vind ik fantastisch als dat kist. Maar George Kooijmans van de Golden Earring, maar ik ben vroeger diehard Golden Earring fan. Dat ik mijn allereerste concert. Vooraan bij de Golden Earring. We trek je niet, dat is fantastisch. En Rush, nou, al die interessante bands. En Jim Rivers de Motorcycle. Maar alle geen knoeper, alternatieve skeurende bands. Ja, ik vind het wel leuk, Slayer, en ik vind het echt wel fantastisch. Op een festival, live, vind ik het geweldig, maar ik zal het thuis eigenlijk nooit opzetten. Want als ik het thuis opzet, dan is mijn vrouw direct van vol zaten en even een oren muziek opzet, alsjeblieft. Dus dat... ja, Bert en ik hebben hetzelfde voor de Deftones. Een Tool is een bandje wat binnen Peel iedereen wel leuk vindt. Maar Peel, de kracht van Peel is uit het West, dat we alle jaren 4 verschillende smaken weer. En dat kwam heel mooi, quick dat bij elkaar. En dat is eigenlijk Peel. Ja, Bert, in de tijd beginnen we Bert helemaal gek van Pavement. Ik vind het verschrikkelijk, maar Bert voelt het. Maar dat is wel, die invloed komt er wel bij in. Ik ben van Tool, van die Anima plaat. Ja, fantastische plaat vind ik dat. Dat is ik wel een beetje mijn gitaarsound. Dat kerst ik wel wat jaren. Ik zie het wel in die hoek, zullen we zeggen. En en Erik is meer van de Status Quo. En Erik is meer pop en vuige rock. En ja, het heeft al je verschillende invloeden. En dat speelt. Bij elkaar. Ja. Sloeg die hart even een oer van ja, leuk, je had zin hoor? Of moesten ze die toch een beetje de bank loeken? Ja. Dus ik ben eigenlijk nooit reunies. Waarom? Shock vooruit. Maar dit weer wel heel leuk. We hebben namelijk stichting 85 in Indie. Daar zitten we nou ik. En we bestaan al 10 jaar dit hier. En we hebben van het zomer daar een feest voor gehad. En door het festival hier buiten. En daar hebben we meer wat reuniebandjes bij Ronde Peel. En dat is best wel leuk. En die hebben even wat diep graven om het al hier boven te krijgen. Maar het ging eigenlijk vrij vlot weer. En dan kwam ik wel naar ideeën. En toen zei Bert mij van, hey joh, Erik en Erik die hebben geen band meer, die willen bespelen. Oh, oké. En ik zie erbij die jongens, hier altijd mijn bandje en op Sneurt die jongens al mijn bandje, Waterveld. En het Waterveld is nou sinds meer studio en dus wat is vol met spullen. Dus ik denk van ja, waarom net? Moet maar even proberen. En het is gewoon hartstikke leuk. En het gaat zoals het gaat. En dat het dan nog 10 niet wordt of nog een hier, zwaar. Zo wel wat in de skip. Het is gewoon dezelfde insteek als toen, alleen nog die drive van wereldberoemd worden bij wijze van spreken, die is er net meer. Dus daarom is het nou leuk. Ik ben Erik de Vecht, drummer van Peel en tegenwoordig woon ik in Hichtem, wat je hem weet waar leidt. Je roots lezen op jou? Drachten. Of Drachten? Ja, ik ben Drachtster. Ja. Hoe zei het in jeugd eruit, hè? Met bands, muzikanten of juist net? Ja, geweldig. Heel soort bands natuurlijk. Ja, toen ik ben muziek, ik ben 15 had ik eerst een gitaar. Toen begon ik gitaar spelen. Ja, dat heb ik net zo gekeken voor. Dus toen ben ik het iets zanger geweest en toen heb ik drummer en toen ik 16 of 17 hier weer. Ja, zeg ik dat dan. Ik probeer het alles uit. Wat gebeurt er in Drachten? Minder kroegen, minder al een zaaltje of weer een derde boel? Na werkwijk komt hier stond de boerderij. Hier stond. Nou, dat is 20 jaar geworden.
Ja, daar speelden al die bandjes. En ik weet wel, mijn allereerste band die ik zeg, ik ben 14 en wie Vortex. Hier was een metal band wie dat. Nou, dat was geweldig. Die man die kwam in die vleermoespak, kwam die het podium op. En ja, dat heb ik nooit vergeten. En ik denk, nou ja, dat wil ik wist toch, ik wil op het podium staan. En ja. Ja, dus dat draagt nu, ja, dat komt toen wat omheen nou, met bandjes en muziek. En nou, dan ben je zelf 14, 15 en dan denk je bij jezelf, ik wil muzikant worden. Dus dan kiest al die vriendjes vrij uit zijn muziek spelen willen. Ja, dat lukt niet altijd, maar ik heb dan een paar vriendjes vond, hè, letter. En dus ja, weer een soort aan de gang dragen. Ja. Het begin van PL, wie dat een logisch vervolg op dat moment van die als muzikant al? Of hier is er al een paar serieuze bands Ja. hoor? Of wie Ja. speelde al de eerste Nee, ik heb een bandjes aan en voor PL zit ik in de band Spigotti. Die had ik best goed in drachten en omkritten. Ik in Kleinters Versneek hebben mij die in. Nou, hebben we toen net won, maar daar gaan we zo op mee spelen. Ja, dat bandje dat stopt op een gegeven moment. En nou, Sjossie Krekkelutlijn, die wist ik vrij weer. En die zegt me een keer op elkaar in drachten en had me jongens prutsen. Van nou, moest naar drummer worden. Ik wil een bandje beginnen. En ja, toen hebben we meestal gezocht. En toen kwam Bert erbij en later kwam de bassist erbij, Klinkhamer. Dus zo sta ik wel gewoon. Ja. de eerste periode, wie het erg ziekje van hij? Nee, helemaal niet. Eigenlijk gewoon alles naturel. En dat is ook wel de kracht van Peel, denk ik. Wij zijn altijd heel... ja, het kwam vanzelf. Mijn muziekmeidje, mijn noemersmeidje. Dus alles het... Krijg of voel alles op zijn plak op een of andere manier. En dat is wat ik me voornamelijk herinner van die tijd. Dat alles automatisch ging op een of andere manier. Die ingrete roes. Dus ja, ik had nooit zo moeten maken. Nee. Hoe wie in die optreden? Want ja, eigenlijk in een relatief korte tijd hebben we wel 300 optredens hoor. Die best, zeker voor alternatieve bands, Ja. een hele protte. Ja. Zoveel zaal die er natuurlijk ik weer net. Nee. Hoe hast u dat meemaken? Ik bedoel, echt, dat is echt rock'n'roll, denk ik. Ja. Zo net. Ja, die is zeker rock'n'roll. En dat is, ik was het worst hè, als band zijn. En dan was het busje en dan was die bierflesjes in de bus, ja, als de bocht omgeest en gekke dingen met Helly. En maar ja, we hadden inderdaad een soort optredens gewoon. En maar voor mij werd ik inger het roes op een of andere manier. Dan ben ik, ja, dat is weer gewoon, het weer er altijd. En ik werkte toen ik in Drachten, weet ik nog wel, wie ik een oefenroemte in Drachten op dat moment. En ik werkte daar. Nou, dan wie het een jaar of 10 uur dan komen we weer om. Dan smiet ze me uit de bus bij en ik slet er nog snel even op de zaak en ik hoef er een deur. Nou, dus zag ook nog. Dat wie altijd op paard eigenlijk. En dat wie hartstikke mooi met de meid. Wie seks, drugs en rock'n'roll, of win je me nou wel redelijk fatsoenlijk? Ja, seks weet ik niet, maar drugs en rock'n'roll. Ja. Dus de camera, jongens. Wat voor genoten, zeg maar. Ja, absoluut. Ja. Want hoe oud wist je ongeveer in die periode? Ik was 24 toen ik begon bij PO. Nou ja, dat had door tot 2001, 2002, dus nou, ongeveer 30ste. 21ste. Ja. Hoe weer die persoonlijke ambities? Is het gevoel van, nou gaat het los of net? Tegen op een gegeven moment een contract bij Suburban, een ja. pretentieus label, hè? Ja, die verwachting hier misschien wel gewoon maar zo om trot te stoten met een platenlabel en meer optredens. Maar hoe weer dat voor jou? Ja, ik weet denk ik wel de serieusste van de band op dat moment. Ik wil heid op dat moment, dus ik weet wel af en toe, ja, misschien wel een beetje als rem af en toe fungeert. Dat idee heb ik altijd wel gewoon trouwens. Altijd degene die niet zit meer de down to earth wie en die verplichtingen en dus daar had het, dat had ik altijd wel een beetje mijn naam voor mezelf. Wie is misschien wel bang voor het succes van, oh jee, dat zullen ze komen. Nee, maar gewoon, ja, ik weet net, ik altijd, wat vriendelijker denk ik. We houden het hechtpunt, Buske, Frozen Land, wat wie voor die, welk verhaal komt bij die rond de koffietafel steeds naar boven? Klein prijs voor Sneek. Dat vond ik geweldig om dat te winnen, om dat te spelen. En van daar doet een opmarstermeidje naar wat we worden binnen als band. Dus eigenlijk best belangrijk geweest dus. Ja, voor ons wel. Ja, ik denk het wel. En de grote prijs van Nederland en hier we zijn wie de Wereldomroep die hier nog een interview op en weer live op, op de radio en ja, dat was geweldig om mij te meiden. En gewoon die meesten in die bussen die naar Amsterdam gingen en dat waren gewoon hier op het Leidseplein en ze rollen er al hier uit mij, al die rook uit de bus bij en al die bier en gewoon die hele Friese invasie naar Amsterdam, dat was het mooiste. Wie Paradiso. En in Melkweg. Ben je hem altijd een Friese band bleun of win je hem op een gegeven moment landelijk? Wat is die idee daarbij? Ja, ik denk altijd wel een Friese band bleun, denk ik. Ja.
En qua beleving, zeg maar, Friesland weer thuis. Ja, Friesland weer tussen. We hadden wel proberen natuurlijk om ik echt tot te bereiken door Nederland heen. Want ik een soort optredens gewoon. Hè. Ik moet in de provincie natuurlijk. Maar ik denk dat ik wel een Frieske band bleu ben. En dat heb ik altijd blijven. Ja. Hoe ga je altijd de nummers krijgen? Nou, dan mag ik heel goed nadenken. Ze wilde neemt alles op telefoon. Maar Jos die komt vaak mijn gitaarriff. En althans, dat herinner ik mij. En ja, ik kom mijn drumritme en dat ging automatisch. Dus, maar vaak is Jos degene die mij iets kwam, zeg maar. En waar doet de teksten meestal? Bert. Ja, dat is de zangdocent, hè. Wordt er dan online of is het meestal wel oké? Of screw je hem nog mee dan of zo? Nee, net echt. Nee, stikjes, wie betekent al je eigen partijtje, denk ik. Hè? Ik vul de drums in, zou ik het eigenlijk denk, nou ja, wat goed is. En ja, het commentaar op is, dat ken natuurlijk. En dan past het wat aan, maar in principe vullen we het in naar believen. Is die drum verloren door de heen? Drumsteltje weer gehoord toe? Nee, ik ben wat saper geworden, denk ik. Wat minder druk. Ja, vroeger waren we stil druk. Dan moest de beste wezen. Wist wel, moest wel gekke dingen doen aan. En, dat ga ik nou niet meer. Nee. Moest strak horen. To the point. En geen dubbele bass. Jawel, zeker wel. Ja, dat zit er wel in. Jawel. Ja, dat gaat er net weer uit. Maar wel gewoon steady. En dan ineens spelen we bij elkaar. Ja, lekker. Heerlijk. Hoe voelt dat? Ja, lekker. Ja, fantastisch. Mooi meisjes, mooi om bij in zo'n mooie ruimte te zitten. En vooral mooi om weer bij de jongens te wezen. En ja, gewoon die verhalen te houden aan tafel. En binnen wel aan te zitten. Ideetjes te hebben. Nieuwe noemers te meidjes. En nieuwe noemers op te nemen vooral. Dat vond ik heel fijn om te doen. En ja, daar ben ik ook grutsk op. Ja. Speel uitlezen must? No? Hoe zou je dat definiëren? De muziek? Ja. Hudde rock'n'roll. Rock'n'roll. It's only rock and roll. Ja, is dat. Erik Klinkhamer, bassist bij Peel. Geen connectie met de band Klinkhamer. Dat was. Die vraag is vaker al. Ja, het heeft me ook wel eens geholpen trouwens. Ah, Klinkhamer? Ja. Van de band? Kom binnen. Moest zo. Vertel eens, wat ben die herinnering aan de beginperiode? Nou, die heb ik dus niet heel erg meegemaakt. Nee. Natuurlijk. Je bent de tweede drummer, hè? De tweede bassist, hè? Wat is voor jou het begin, West? Ik denk... Alweer drummer, ik zei bassist, sorry. Ja. Ik denk, volgens mij was mijn eerste optreden met Peel Keyhole Bergen. Denk ik. En ik kwam altijd op zondag repeteren Peel. En Ron Teun was een vriend van mij. En er is natuurlijk niks mooiers dan als je jong bent om je eerste jointje op zondagmiddag bij een leuk bandje te roken. Nou, dus dat deed ik. En ik baste nog niet heel erg lang. En toen wou Ron Teun stoppen. En toen zei hij, jij moet het maar worden. Nou, dat wou ik natuurlijk wel. Wie Peel een band, ja, was al zeist, daar viel het al goed bij, maar muzikaal, die prikkelen? Ja, ik verrat alles. Als je net muziek maakt en je begint te bassen en je krijgt Peel in je schoot geworpen, ja, dan mag je heel blij zijn. Dus ja, dat was dus die hele beginperiode. Ik ben niet eens bij de Kleine Prijs geweest en bij Amsterdam en zo, al die mooie verhalen. Ik ben de Benjamin. Hij heeft nog steeds zo, als Romke Teun binnen zou komen, zou ik zeggen, kijk Romke, je bas weer terug. Terwijl het meeste gedeelte heb ik zelf op Peel gespeeld, maar ja, zo voelt het nog wel eens. Hoe bent je toen aan de bas kwam? Ik wilde eerst gitaar spelen. En dat wou niet echt. En op een nacht in Iduna kreeg ik toevallig bij de Jam Sessie een bas in handen.
En toen, dat is zeg maar een beetje het instrument wat mijn muzikale deurtje opende. En vlak daarna kwam ik eigenlijk in Peel. Ik heb het op jam sessies geleerd en bij Peel. Ik heb leren bassen. Nou, Po. Hoe zoest u de band op qua muziek, verdiengevoel? En lekker ruig. En dat vind ik wel leuk eigenlijk. Slim jatten. Was in de muziek al dit zo, toch? Ja. Ja. Of in de kunst? Ja. Beter goed gejat dan slecht zelf gedaan. Nee, je baseert het ergens op, toch? Ja, tuurlijk. Alles is over bedacht. Maar wij doen dat net even weer anders of zo. Ik denk dat de geoefend luisteraar dan denkt van... Hé, dat vind ik wel leuk. Wat voor groep kan ze tonen? Want er wist dus de boetesteen, er wist wel vregen natuurlijk, dus er wist Wolkom. Ja. Maar ze kennen hem al wel natuurlijk. Maar zo'n band had bepaalde patronen en gewoontes en irritaties en humor. En, Ja, nee, maar ik was er eigenlijk altijd al wel bij, zeg maar. Ik had altijd wel wat mooie verhalen op zondag. Dit had meegemaakt en zo. Er was altijd wel ruimte voor. Ja, later kon ik gewoon bas. Je kende de liedjes al. Kende de jongens al. Dus ja, een beetje logisch op dat ding. Wat wie voor jou een hechtepunt? Ja, meeste mensen hebben misschien al heel grote dingen of zo. Maar wat persoonlijk een van de mooiste momenten vind, is wij speelden toen met het Fries Jeugdorkest in de Harmonie. En er was toen net een bekend iemand op een hele nare manier overleden. Van binnen de band, een jonge man. En wij speelden toen voodoo. En als je helemaal in de muziek zit, dan kan het wel dat de tijd vertraagt of zo, door adrenaline of zo. Nou, in ieder geval, we waren op het podium, we waren aan het spelen midden in het liedje. En voor mij was denk ik ook een bekende van die jongen. Dat was een enorme metalhead, stond daar met een enorme bos haar. Ik zie het nog zo voor met 3 piercings in zijn lid met allemaal punten en allemaal ijzer overal. En die stoppen janken voor mijn neus. Een enorme kerel. Die werd zo geraakt door de muziek dat hij daar gaan buien. En het verhaal, we kennen het van die jongen, wij deden een eerbetoon. George vertelde nog voordat we gingen spelen de kiepjes voor dat kort. En dat die jongen daar, dat is voor mij een hoogtepunt. Nou, en dan zit je maandags weer in de bus naar je werk. Dan heb je een tas tegen je hoofd. Heel vreemd, maar wel leuk. Ja. Wanneer merkst u dat het vuur er een beetje uitrekken? Of is het net erop? Nou, er is ook ergens een krantenartikel waarin staat dat zijn het broers. De Peelbroeders. Zo werden we ook wel eens genoemd, de Peel Brothers, zeg maar. En broers maken gewoon ruzie. En als je geen broers bent, dan gaat het gewoon wel een keertje mis. Dat is mijn beleving. Onze beleefdheidsnormen waren ook al vervaagd, zeg maar. Dan gaat het gewoon mis. Een klassieke rock'n'roll verhaal misschien. Nou, Een bandje net iets te lang bij elkaar, misschien weet ik vallen. Maar ja, het was niet zozeer ook niet de Clash of the Egos of zo, maar gewoon, weet ik veel. het is er gewoon niet meer. Ik denk ook misschien een stukje teleurstelling of zo. Of toch dat het leven aan mensen gaat trekken. Ja, vrouwen, kinderen, prioriteiten enzovoort. Is er moeite mee dat te stoppen? Nou nee, niet echt toen of zo. Ik denk dat ik pas veel later zeg maar, na een paar jaar, als je een beetje met het bandje begint te kloten en zelf muziek maakt, zo dat je echt denkt, ik had echt wel wat of zo. En dat is wel weg, dat is wel kut. En eigenlijk waarom het misging, dat zijn allemaal dik onzin of zo. En dus dat is wel jammer. Dus ik ben heel blij dat dit nu zo, dat we er nu weer zijn en dat we gewoon kunnen spelen. Wat hast u in je tussentijd? Ik heb nog altijd gespeeld. Ik heb nog een hele tijd gospel gespeeld en heel veel jam sessies en heel vaak invallen en weet ik veel wat. Ik vind mezelf een beetje een soort prostituee in de muziek, zeg maar. Oh, we hebben een popdoctor. Hè? Tangerine heb ik nog in gespeeld. Toen die 2 jongens, toen ze nog niet beroemd waren, hadden we ook een bandje. Dat was even. Ik heb nog wel veel in de gospel gespeeld. Daar leer je natuurlijk ook een heleboel van. Nog rock and roll bandjes. Maar nooit echt iets heel langs en vast of zo. En dan kom je weer bij elkaar. En dan kom je weer bij elkaar en ineens heb je weer een vast beentje en een stekje, zeg maar. Dus dat is wel... Hoe ben je dat? Ik bedoel, Ja, ik voel het als een beetje soort een herkansing of zo. Niet om beroemd te worden, maar gewoon om een band te zitten die goed loopt. Dat is iets wat muzikaal gewoon loopt. Dat is al iets, daar kun je als bandje jaren aan werken.
En dat hebben we gedaan. Dus we hebben nu al een heleboel voorsprong. En we horen nog wel dat we af en toe wat roestig zijn en zo. Maar de chemie is er eigenlijk nog wel als het loopt. Wat zitten alle nummers er nog in? Ja, bij mij wel grotendeels, zeg maar. Af en toe nog wel eens een riffje dat ik denk, hoe staat het ook alweer? En, maar het is niet zo dat ik sommige dingen niet meer kan spelen. Omdat ik te oud ben geworden en mijn handen niet meer zo soepel zijn. Hè, Jors? Ja, Heerlijk deze herstart dus. fantastisch. Ja. Je hebt handpikken, we spelen, dus en je wilt oefenen. Ja, en ja, stiekem hoop je natuurlijk nog wel eens dat je echt een hele goede plaat maakt waarvan je denkt, nou, daar ben ik echt, daar ben ik echt trots op en dat vind ik helemaal mooi. Maar eigenlijk als ik onze oude plaat terugluister, hadden we dat ook al. Hè, dat ze echt gewoon muziek hebben gemaakt die mensen kunnen waarderen en die eigenlijk best goed in elkaar steekt. Nou ja, als je erin zit, dan zie je het misschien niet zo heel erg. Je maakt het zelf. Maar ja. Neem eens een noemer, wie is het echt goed viest. Ja, gek genoeg gewoon die oudjes. Dinner. Paar akkoordjes. Steengoed nummer. Eerste nummer bedacht. Kijk even die andere naar. Ja, bijna. Tweede, derde. Ver voor mijn tijd in ieder geval. Spelen we nog steeds. Openen we nog steeds mee. Voodoo. Net zo. Die oude liedjes. Nieuwe liedjes ook. Maar die oude liedjes staan echt als een huis. Dus net of dat... Ik was natuurlijk wel bij in het begin. Ik zag dat in de oefenruimte wel ontstaan, zeg maar. Dat een soort... Ja, dat die heel lang ergens in de broeding hebben gezeten en er toen uitkwamen of zo. Ik weet niet. Of juist omdat het dan de nieuwigheid van toen of zo. Ik weet het niet. Dat vind ik wel de beste liedjes, zeg maar. Bleed dat wel los is dus. Jazeker. En dat peel wel los is. Ja. Lekker beuken. Gewoon genieten. Ja.